Welkom bij een nieuwe XGN Flashback. Binnenkort komt natuurlijk Infamous Second Son uit op de PlayStation 4. En daarom vonden wij het goed idee om met de serie aan de slag te gaan. En vandaag het eerste deel Infamous op de PS3. Inderdaad, dit is het begin van de game. Ik zit hier samen met Joep en wij gaan eventjes kijken wat we eigenlijk in Infamous ook weer deden toen deze uitkwam in 2009 alweer. Flinke tijd terug, ja. Inderdaad, flinke tijd geleden. En dat was toen wel grappig, want toen had je eigenlijk twee superhelden games die tegelijkertijd uitkwamen. Prototype en Infamous. En die waren een beetje allebei tegen elkaar aan het opboksen. Welke nou eigenlijk het beste was. En het ding in Infamous is dat de stad hier, Empire City, die is een beetje verlaten zoals je ziet. Het gaat niet allemaal heel erg goed. En er is een quarantaine opgericht. En daardoor is eigenlijk alles in de stad naar de kloten. En aan jou de taak om een beetje weer, niet echt orde op zaken te stellen, maar vooral te overleven en onderweg uit te vinden wat er nou precies aan de hand is. En die meneer die zo grappig loopt hiervoor, dat is onze vriend. En samen met hem zijn we nu op zoek naar eten dat net vanuit een vliegtuig gedropt is. Oei. Eten dat ons hopelijk wel een beetje geluk gaat brengen in deze iets wat sombere stad. Ja, het is niet echt heel erg... is dit de auto? Ah, kijk eens, je kleur. Ja, een auto. Een kleurtje. Een auto. Huppakee. Nu niet meer. Ja, hij rent wel een beetje rond zo. Sorry. Iedereen heeft haast. Nee, rent. Ja, ik ben heel erg slecht. Ik sla iedereen rennen neer op straat. Dat is natuurlijk hier. Hop. Gek aanval. Waar ben je nou op weg naar? Volgens mij is je echt allemaal rondjes aan het lopen. Ik heb ook het gevoel dat we rondjes lopen, ja. Ik weet niet waar zijn auto nou naar op weg is, maar we volgen hem gewoon. Volgens mij weet hij het zelf ook niet. Ja, we zijn nu wel op een andere plek. Het is een beetje een sombere stad, een beetje... Ja, ik weet niet. Het heeft niet zo heel veel... Dishonored meets Fallout. Ja, zoiets wel een beetje. Post-apocalyptisch natuurlijk allemaal, met de quarantaine hier en alle gangs die alles doen. Even kijken, we moeten de auto opladen. Welke auto is dat nu? Hoppakee. Hit the car, so the shockwave. Dat heb ik net gedaan. Ik denk die voor die generator staat, en dan moeten we daarna een generator gebruiken. Moet alles gewoon kapot? Is dat het? Oké. Dan maken we alles lekker kapot. En nu denk ik naar die generator toe. Hupsakee. Even opladen. Moeten we nog meer auto's doen met een shockwave? Moet je oppakken daar rechts. Even kijken. Daar onder de auto zit ik in. Ah, kijk eens aan. Hier ligt een wapen. Oké, die wil ik oppakken. De auto zit er nog. Eens even kijken. Hupsakee. Kijk eens aan. Ze konden ook gewoon eventjes onder die auto kruipen. In plaats van alles te slopen wat stuk kan natuurlijk. Maar ja, hij heeft in ieder geval een wapen gevonden. Dus dat is goed. Ik heb het gevoel dat onze vriend met de bril op niet zo atletisch is. Nee, dat denk ik ook niet. Locate a source of energy. Ah, die hebben we hier. En een beetje opladen. Kijk eens aan. Hupsakee. Moeten we bij Zeke blijven of mogen we lekker even op pad? Ja, laten we het er hoger opzoeken. Even kijken hoe de stad eruit ziet van boven. Zo. Maar Zeke is nog wel onderweg nog steeds. Nou ja, we gaan even kijken. Hupsakee. Kijk eens aan. Het ziet er een beetje droevig uit allemaal, een beetje mistig, een beetje de brug is omhoog, daar we kunnen niet naar de andere kant. Het ziet er niet heel vrolijk uit. En dit is wel grappig. We kunnen een beetje zo eroverheen. You jumped off a building, ja. Relax, I'm fine. Waar is Chic? Je staat ineens ergens. Okay. Ben je een kunstwerk? Ja. Okay. Hoe zijn de controls van dit inmiddels alweer 5 jaar oude spel? Ja, het speelt best redelijk. Het speelt best redelijk allemaal. Ik moet wel zeggen dat het een beetje wennen is met het klimmen net. Dat is soms een beetje, voelt een beetje ongemakkelijk op het moment. Maar dat kan nog erin komen natuurlijk.
En je merkt wel een beetje, ja, het ziet natuurlijk al wat ouder uit ondertussen, al die game. Ik bedoel, het is nog goed te spelen natuurlijk allemaal. Maar je merkt wel hoe die mannetjes ook lopen en zo, zeg maar. Dat, we hebben toch wat verbeteringen gezien de afgelopen jaren. Ook op de PlayStation 3, niet alleen de PlayStation 4 binnenkort. Gelukkig wel. Oh, sorry, ziek. Ren maar even door. Maar ik vind het wel een handig sfeertje, een tof sfeertje wilde ik eigenlijk zeggen. Met alles ligt echt in puin, zeg maar. De auto's zijn allemaal kapot. Iedereen is aan het rennen naar waar dat vliegtuig is neergestort net. Wat het eten kwam brengen. Dus dat, of het eten is gedropt. Ik weet niet of het vliegtuig erbij ligt. En daar moeten we natuurlijk allemaal een beetje van zien te overleven. Ja, dat klopt wel. Je proeft wel meteen het sfeertje. Iets wat bij sommige games ontbreekt. Dat heb je hier wel meteen te pakken. Kijk eens aan. Daar liggen de resources bovenin. Dat is wel lekker getuin. Hele stad vol. En waar droppen we het? Op een of ander standbeeld. Zodat het niet naar beneden valt. Dus daar moeten we omhoog zien te komen. Laat nou net goed uitkomen dat wij goed kunnen klimmen. Ja, of kan ik het gewoon naar beneden schieten? Nee, ik denk het niet. Oké, we gaan klimmen. En dan moet ik eventjes... Oh, ik wil gewoon klimmen. Een beetje opladen. Hop. Ik wil op die... Daar. Kunnen we misschien een beetje in deze klimmen? Yes! Kijk eens aan. Handige gozer die Cole, dat hij dit eventjes doet zo. Oh. En dan... En nu begint het gevaarlijk te worden. Maar volgens mij gaat het heel soepel. Zo. En die kunnen we wel even naar beneden schieten. Hupsakee. En daar gaat het eten naar beneden. Paf. Bovenop onze vriend. Bovenop iedereen hier een beetje, denk ik. Maar helaas is de gang van de Reapers is al aangekomen. Kijk, daar komen ze. En dan kunnen we even het vechten proberen. Om dat even in beeld te brengen nog. Dat zien we gelijk de mooie cinematics. Ja, dat zie je ook wel. Infamous heeft een beetje een comic-stijltje natuurlijk. Met wat je dus hier in beeld ziet. En dat is wel heel erg tof. Daarin wordt het verhaal eigenlijk tussendoor uitgelegd door Cole, die er zelf overheen praat. Die is een beetje uitlegt wat er aan de hand is, wie is, zeg maar. En op die manier volg je dus het verhaal. Thunder Drop Attack. Oei. Bam. Dus even kijken wat de vijand is. De vijand is hier een beetje. Even kijken. Jij bent de vijand. Hop. En jij staat lekker onder stroom. Dus dat is pech voor je. Ik moet zeggen, het vechten kon wel iets soepeler. Maar het is nog even wennen. Hupsakee. Precies, dit is toch waar Infamous bekend om is. Het gewoon het schieten. Het schieten inderdaad. En zometeen, ja, nu is het natuurlijk allemaal elektriciteit in Infamous en Infamous 2 zometeen. Maar Infamous Second Son die gaat dus vooral met vuur ook aan de slag. En dat is natuurlijk heel interessant dat je heel andere soort aanvallen krijgt. Even kijken hoor. En dan gaan we nog eventjes hun een beetje afmaken. Hupsakee, paf. Kijk. Kijk, en daar doen we het voor. Dit zijn de toffe aanvallen. En zo. Maar ik denk dat mensen zo'n beetje een idee hebben hoe Infamous in elkaar steekt. Wat je kunt doen dus met de krachten. Natuurlijk is dit helemaal het begin van de game. Dus het zal veel actiever worden nog allemaal. Dit was in ieder geval onze X-Gen flashback. Terwijl ik hier probeer niet dood te gaan van deze aanval. Huppakee. En er komen nog veel meer aan zometeen waarschijnlijk. Morgen dan zijn we terug met de flashback van deeltje 2 van Infamous 2. Daar gaan we ook mee aan de slag. Dus tot dan.